Een betere dag was er niet voor te bedenken. Bij zomerse temperaturen als vandaag is een dorstlessende verkoeling meer dan welkom. En daarom kwam de tap als geroepen. Het Valuwas College is al langere tijd bezig om voor gezonde voeding te strijden. Het drinken van water moet het verlangen naar suikers terugdringen. We zijn heel erg bezig met het welzijn van onze leerlingen. We zijn ervan overtuigd dat dat bijdrage heeft aan de leerprestaties van onze leerlingen. En leerlingen hebben zelf aangegeven behoefte te hebben aan drinkwater tijdens de lessen, maar ook in pauzes. En we hebben verschillende manieren gevonden om dat aan te kunnen bieden. Waarom? Nou, het is gezonder en het is gewoon lekker met het weer om fris water te drinken. En dat frisse water kan vanaf vandaag getapt worden door het eigentijdse ontwerp van, uiteraard, een leerling van het Valuwas College. Heb je zelf wel een flesje gevuld net? Ja, Hoe voelt het uit je eigen water tapt? ja, super. Maar er blijft goed nieuws voor de leerlingen die toch liever een frikandel of een broodje shawarma willen eten. Die blijven in de kantine gewoon te koop. We zijn er inmiddels wel van overtuigd dat alleen maar tomaatjes en komkommers aanbieden niet de oplossing is. Dus wij proberen in ons assortiment en in de prijsstelling te sturen op de keuzes van onze leerlingen. Dus wij bieden wel snacks aan en die zijn dusdanig duur dat het minder aantrekkelijk is. En als we ze aanbieden, dan proberen we daar of gezond vet voor te gebruiken of sausjes met yoghurt te maken. Dus we proberen op andere manieren om de ongezonde producten minder ongezond aan te bieden. Inmiddels hebben meer scholen in de provincie interesse getoond in deze watertappunten. Bij het Valuwas College stroomden de eerste liters de tap al uit, zelfs als je geen flesje bij je had.